nou. Nou, nou, is dat lang geleden. Is dat... Een week, Dick. Doe nou. Weer is die deur er nog steeds. Een week, ja, een week. Nou moet per se iedereen door die deur komen. Belachelijk, hè, nog steeds hier. Weer. Nou, daar zijn we weer. We hebben weer grote boodschappen op de markt. Ik heb heel hoop. Goeiemorgen. Hallo, zijn we daar? Wat een race was het weer, hè? Mijn jas. Nou, dit, wat is er? Mijn jas. Oh, die jas zit ertussen. Kom maar, toe, zal ik even je doen lopen. Oh, daar is jas. Zou zonde zijn. Nou, pas in die jas, hè. Oh ja, ik kijk... Nou, oh, is iedereen binnen nou? Hebben we nou allemaal... Er zit wel een vlekje op. Ja, er zit een vlekje op. Nou, klaar. We gaan gauw beginnen. We hebben heel veel boodschappen. Ik heb wat wasmachine, Toos. Zal ik even met wat wasmachine even voor het vlekje? Nou, dat is handig. Als, als je het niet gelijk doet, krijg je het niet meer uit. Ja, hallo, even nou. Hou nou maar over dat vlekje. Ik heb van de week ook nog over de Elfstedentocht op de radio. Ja, daar ben ik ook gek van geworden, van die Elfstedentocht. Wat een kabaal, zeg. Gaat door, gaat niet door, gaat wel door. Wat een... Is die zooi er al? Die zooi is er al, ja. Ik ben al anderhalf uur bezig hoor, met het losvast. Mag ik even zitten, hè? Ik word gek van die deur. Kan er nou niet iets aan die... Dat ben ik al. Hey Leo. Hey Leo. Hey Leo. Ah, Leo. Ah. Nou, klaar. Nou is iedereen binnen, hoor. Gezeur met die deur. Nou, kom op, we gaan gauw beginnen. Nou, wat is het eerste onderwerp? De groot, je hebt natuurlijk langer nagedacht. Die kwam borrelend van die ideeën binnen. Nou, dan komen ze. Hou je maar vast, want we gaan de hele wereld rond. Ze hebben nog zin dat ik blijf of blijven we zeuren? Ik weet het niet, hoor. Nou, kom op. Ik heb trouwens die deur even op slot gedaan, Dick. Oh, dat niemand meer zo binnen kan lopen. Het eerste verstandige woord wat ik hoor. De deur zit op slot. Nou, dan gaan we gauw beginnen, want we hebben natuurlijk een heleboel... Kom op, waar gaan we heen nou, De Groot? Zeg nou even, Het is een half uurtje en het wordt me vol gewauweld met niks, hè? Dat is volgens mij nog bijna niks van op de radio geweest. Oh, hoor even, uniek. Toos, uniek! Wat? Komt iets unieks? De Elfstedentocht. Of die wel of niet doorgaat. Nog niet op de radio. Nee, daar hebben we nog niet gehoord van de week. Bijna niet. Bijna niet. Nou, waar gaan we heen? Ik dacht om het ijs maar eens te gaan testen. Bolzwart. Daar gaan we naar buiten, jongens. We gaan naar buiten op de Olmas. Nou, wat is er nou? Doe die deur open. Wat is er nou allemaal? Ja, ik heb het slot gedaan. Even de ketting erop. Wat een gek, hè? Die versleutel vallen. Nou, gaan we... Ik heb hem dik. Nou, daar staan we nog buiten, hè? Het is toch fris, hè, Beb? Ja, we zijn hier in Bolzwart. Het is toch fris? Ja, het is frisloos. En we hebben een gesprek met wie? Meneer Antonioni. Ah, ja, goedemiddag, mijn naam is Antonioni. En ik ben de ijsexpert van de Elfstedentocht, begrijp je wel? De beslissing gaat nu vallen. U gaat kijken hoe het ijs erbij staat. Ja, daardoor zal ik zo dadelijk op het ijs plaatsnemen. U hebt toch ook op het Rembrandtsplein een ijstent? Wie, ik? Ja. Ja, dat heb ik zomers, hè. Oh, ja. Dan zit ik tot aan mijn nek in de vanille-ijs, hè. Oh, zo. Maar ik ga nu even op het ijs plaats meenemen om even het ijs te keuren. Daar ga ik. Hoe is het ijs weer? Hoe gaat ie? Het ijs is... Ik denk dat ik mijn schaatsen iets te scherp geslepen heb. Het volgende onderwerp. Want de Groot die staat nog steeds te borrelen, hoor. Die staat kokend. Het laatste nieuws. Laatste nieuws. Laatste nieuws. Uit Driebergen. Ja. Ja. Is de nieuws mee, hè? Feyenoord heeft twee nieuwe spelers gekocht. Wat hoor ik nou? Feyenoord, twee nieuwe spelers gekocht. Uit Zweden. Uit Zweden. Wat leuk. Hoe heeten ze, die nieuwe spelers uit Zweden? Huignodig en broodnodig. Zaterdagmiddag, hier is Dick voor mekaar. Nou, we hebben flauwekul genoeg gehad, dan gaan we...
een borrel, hoor. Daar komt hij, hoor. Daar komt hij met z'n idee, hoor. Nou, daar komen er een paar, hoor. Kijk die koker. Dick. Ja? Vind jou het een goed idee? Hij kookt over! Ik heb minister Brinkman heb ik uitgenodigd. Minister Brinkman? Ja, die wat is... krijgen we nou eens, hè? Daar hebben we al ellende genoeg mee. Die zeg, wat nou? Daar mag helemaal niks meer zeggen. Oh, maar die is in zijn vrije tijd is die heel handig. Oh ja, is hij handig in zijn vrije tijd? Ja, hij is heel handig in zijn vrije tijd. Oh, nou, dat is handig. Oh, dat is hij al. Wordt geklopt, de groot. Zal ik hem even open doen? Ja, doe even. Gaan we die hele kitting er even af. Jongen, wat een gezeur, zeg. Deze sleutel. Lekker, hadden we maar gewoon die deur gehouden. Ja. Ik kan toch gewoon een druppeltje ja, olie... Ja, wacht even nou, joh. Deze. Is die nou? Ja, dat is die. Hallo. Goedemiddag. Mijn naam is Brinkman. Ja, ik ben Brinkman. U bent toch Antonioli van het ijs? Dit? Nee, hallo was ik net. Toen had ik mijn schaats om. Toen had ik die scherpe schaatsen. Oh, maar ik heb nou, ziet u wel, ik heb rubberzolen. Oh ja. Oh. Nou, ik niet te herkennen. Nee, ik let alleen op. Alleen uw jas is nog wel een beetje nat, hè? Ja, daar kom ik let op. Oh, zal ik hem even droog maken, die jas? Dan maak ik hem even droog hier, zo met een doekje. Ja, hang hem anders even over de verwarming heen. Nee, toch, zo niet. Nee. Zo niet. Waarom niet? Zo... Hallo, ho, wil u dat niet zeggen? Hoezo niet? Ik wil u niet zeggen, zo niet. Nou, hij moet toch zo niet, want anders dan verbrandt hij. Je moet hem met de binnenkant tegen de verwarming. Oh, dat bedoel je. Ja. Maar ik dacht dat u wat anders bedoelde. Meneer Brinkman, ik heb gehoord dat u zo... Dat ben ik natuurlijk, hè. Ja. Omdat ik rubber zo al aan heb, hè. Ja, en geen schaats. Nee, dat rijdt u wel. Ja. Over hem staat u trouwens goed. Dank u wel. Ik heb gehoord dat u zo goed bent in het repareren van televisietoestellen. En alle elektronische apparatuur. Oh. Dat u daar heel goed in bent. Oh. Ja, dat wou ik vragen. Is dat zo? Wie? Ja, dat u daar goed in bent. Ik weet niet. Oh ja? Dat heb ik gehoord. Nou, dat zal dan wel, hè? Ja? Ja, de mensen gaan geen flauwekul vertellen over mij natuurlijk, hè? Kan die in z'n drie, dit gesprek, hè? Kan het vlot, hè? Zo? Dat duurt, trekt een beetje. Oh ja. Nou, is het zo? Ik heb dus gehoord dat u heel handig bent. Meisje, maken jullie mij wakker als het interessant wordt? Wees nou eens even stil. Hou het gesprek niet zo op, ome Joop. U bent dus heel handig in het repareren van elektronische apparatuur. Als ik in mijn show dus er iets gebeurt wat mij niet bevalt, kan ik dat gewoon spuien. Wat een drukte weer, hè? Nou, weet je wat een drukte weer? Ja, dan word je er ook gek van, iedere keer die open Joop er doorheen. Nou, wat gebeurt hier? Wat is er mee? Nou, ik heb vader Abraham hier. En die heeft een probleem en dat wilde ik graag even aan... Kan dat niet buiten de uitzending? Laten we nou doorgaan met het programma. Kom op nou. Meneer Brinkman. Ja? Zal ik vader Abraham even naar u toe sturen? Natuurlijk, dan zal ik mijn adres geven. Nee, ik heb hem hier. Oh, hebben we hem hier? Waar? Ja, waar dan? Ik zie hem even. Waar is die vader? Hij staat achter de deur, maar die moet ik eerst even openmaken. Nou, die man... Kom op nou, is de grote vader Abraham. Ik kan niet op, zo ding. Vader Abraham staat te klop, kom op! Ketting erop, wacht even nou. Kijk, maar dat gaat doen allemaal met die deur, hè? Die grendel, kunnen we niet een gordijntje maken of zo? En hier... Ja, ik ben er bijna, hebben die sleutel. Ja, bijna. Nou, minister Brink. Ja? Daar zit een vogeltje in mijn tv. Een vogeltje, wat zei u nou toch? Vogeltje, mijn beste Brinkman. Ja? Het zit te piepen. Wat doen we daar nou mee? Ja, dat is een probleem. Dan zal ik even moeten de tv... Hebben jullie de tv hier bij u? Ja, zal wil ik... Wil u even helpen? Hier, dan zetten we hem even Sony, hier. Sony. Andersom. Sony. Oh, andersom, ja. Natuurlijk, eens even kijken. Ja, die moet ik ook... Nee, ik heb er niet op gerekend. Hebben u een breekijzer? Ja, die moet eruit natuurlijk. Ja. Als u zegt dat er een vogeltje in zit, dan moet... Mag ik even een breekijzer? Dan haal ik hem even open, ja. Hier, als u kijkt, ja. Even voorzichtig zo, eens even rustig kijken, hè. Moet open te krijgen zijn, hè. Maar zijn simpele dingen toch, hè. Maar is dat nou wel normaal, want die hele televisie wordt gesloten? Kan toch niet, hè? Ach, daar hoor ik wat. Ja, ik hoorde ook ineens een vogeltje, dus hij zit er inderdaad in, ja.
kan hem nog niet zien, ziet u hem? Huh? Nee, ik zie hem ook niet, het vogeltje, maar dat gedoe toch allemaal, hè? Hij zit er wel. Ja, ik heb hem bijna open, ja. Daar hoor ik hem weer, ja. Hij zit onder de beeldbuis zitten, zie je wel. Maar niet beter gewoon achter die trafo. Een schroevendraaier open kunnen maken. Een schroevendraaier, hoezo? Nou, daar zitten toch die schroeven. Ja, nee, maar die spullen moet je snel los, hè. Het is een kwestie van leven. Oh. Daar heb ik hem onder de Ja hoor, kom maar bij ome Brinkman, hè. Ja. Zal ome Brinkman je maar naar buiten doen, hè. Zet ik het raam open, hè. Daar gaat hij, hè. Dag, vogeltje. Leuk, hè. Wat knap, zeg. Ik ook nog eens gek van, maar de gauw ja, de gauw nee. Nou, in ieder geval, wat is dan klaar? Nou, die vogel is eruit. Vader Abraham, nog meer problemen? Ja, hebben we nog meer? Rustig, zeg hoor. Brinkman, minister Brinkman. Er zit een piepje in een radio. Piepje in de radio. Geef eens hier die radio. Wat doet u nou allemaal, meneer Brinkman? Ja, ik ben ook producer bij Topop. Prijsvraag natuurlijk, wat maakt dat nou uit? Kom op nou met die moppen. Nou, snel lachen geblazen, daar gaan we weer hoor. De eerste is van... Ik ben weer op alles voorbereid, ik kan overal tegen. Art Otte, die is ook speciaal voor ome Joop. Art Otte? Ja, uit Nijmegen, speciaal geschreven voor ome Joop. Oh, meisje, daar ben ik al. Ja, waar gaat het over jongens? Een man zit aan de bar en die... Mag ik even vragen, waarom wordt er al mij nou nooit eens wel gevraagd? Nou, jij mag ook nog luisteren. Ja. Er zit een man aan de bar en die bestelt 7 glaasjes jenever. Ja. Hij drinkt ze in 1 keer op. Nou. En daarna bestelt hij 6 glaasjes jenever. Ja. Die drinkt hij op en daarna bestelt hij er 5. Ja. Opdrinken 4, opdrinken 3. Zegt hij tegen... Het gaat er niet over mij, hoop ik, hè. Op een gegeven moment zegt hij tegen die barman, gekke, des te minder ik zuip, des te zatter word ik. Heel erg leuk. Dat is leuk, hè? Wat een klapper, kun je wel zeggen. Wat een klapper. Nou, ik vond hem erg leuk. Nou, volgende klapper, hè? Want ze zijn erg sterk deze week. Wat een narigheid, hè? Wat een narigheid, hè? Hoe kun je als zien als ome Joop nieuwe schoenen hebt? Ze blijven nou over mij gaan, jongens. Dat is van Jacques Santing uit de Stadskanaal. Jacques Santing. Logisch, hè? Uit Stadskanaal. Dat er iedere keer mijn naam genoemd wordt, mensen. Hoe kun je zien dat ook... Je kunt iedereen zijn naam genoemd. Waarom nou weer mijn schoenen? Nou, zo kunnen we het niet horen, hoor. Wat maakt dat nou uit wie zijn schoenen net zijn? Ik kan beter even stoppen, hoor, meneer de Groen. Ik kan net over mijn schoenen gaan. Dat geeft toch niks? Ga nu maar door, hoor, meneer de Groen. Hoe kun je zien... Ga nu maar door, hoor, meneer de Groen. Met die blauwe groen. Hoe kun je zien dat ome Joop nieuwe schoenen heeft? Wees nou even stil, ome Joop. En laat ons even lachen. Nou, wat moet ik weer lachen, jongens? Ik kom niet bij, hoor. Wat heb ik een pret. Uit Stadskanaal. Nou, je zou je toch niet zeggen, want je kijkt erg kwaad momenteel. Vuurspuggen naar ogen. Natuurlijk kijk ik kwaad, er weet helemaal niet om te lachen. Wat een gezeur. Ik vind het zo zielig voor die meneer de Groot. Ja, ga nou door met die moppen. Ja, hoe kun je zien dat ome Joop nieuwe schoenen aan heeft? Nou. Dan zitten de dozen er nog om. Daar zit de doos in. Ik kan er absoluut niet om lachen, meisje. Wat een flauwe gul. Nou, kom op. En Rammel Lips uit Breda. Rammel Lips? Wie heet er nou Rammel Lips? Wat is er nou voor een naam? Ramon. Oh, Ramon. Ja, Ramon. Ramon. Dat is een Spaanse naam. Nou, kom op nou maar. Zit doe stil nou maar. In een hoekje. Zit en stil in een hoekje en nou. En wordt steeds kleiner. Oh, en wie? Een gek met de kaasgaaf. Een gek met de kaasgaaf. En Niels Drost uit Zeist. Wanneer wordt er aan mij nooit eens wat gevraagd, meisje? Jantje komt thuis. Dat moet je aan mij niet vragen, meisje. Met zijn rapport en zegt tegen zijn vader... Papa, blijf jij maar zitten. Dat heb ik ook gedaan. Vraagje voor ome Joop. Ome Joop. Ome Joop, weet u het verschil tussen... Ik ga eens even buiten kijken, meisje. Want ik ben het mooi zat. Allemaal, ik geef uit de wind.
Wat nou, luister, wacht nou even met die deur allemaal. Nou, even snel, wat is er, joh? Weet je het verschil tussen een konijn en Beb en Toos? Nou. Een konijn moet je eerst schieten en dan klaarmaken. En Beb en Toos hebben niet van die lange oren. Goedenavond. Ja, het was heel erg leuk. Zeg, Toos. Die jurk van jou vind ik persoonlijk net water. Mag ik even zeggen, als ik ook eens een mening mag gooien in dit programma, hè? Je hoort me weinig, want ja, ik krijg geen kans. Ja, nee, ja. Het is net water, die jurk van jou. Ja, je bedoelt dat hij te doorzichtig is? Nee, te smakeloos. Ik lees ook, een mopje voor, ja. Anders duurt het zo lang met die gek. John Hagen uit Westmaas heeft ook een raadseltje, denk. Ook een raadseltje, wat een narigheid, hè. Heeft hij het los vastpakket? Nog niet. Oh, nog niet, De knaller komt nog. Weet jij waarom een haas? Nou, waarom een haas? Ja, omdat hij achter een boom... Wordt geklopt, te groot. Ja, zo'n Joop, die wilde weer in mijn zaal mijn foto maken. Ja, doe die deur open, want het duurt dat... allemaal, hè? Ja, we komen eraan! Ja, ik zal de klop hiermee zeggen, die deur open, hè? Oh, ik ben bezig. Ik ben bezig. Ja, ik ben bezig. Wacht even kijken. Die nooit open ging, zeg. Staat het bevriezen buiten, hè, mensen? Ja, het is koud, hè? Nou, klaar nou. Heb ik Marcel Versluis van de Botermoerweg in Alphen aan de Rijn... met een raadseltje voor ome Joop. Ja, raadseltje voor ome Joop. Ome Joop, raadseltje. Ik ga er even tussen. Dat is geel, zwart gestreept en van voren groen. En het vliegt door de lucht. Nou. Rara, wat is dat? Nou. Dat is een bij met een snotneus. Een bij met een snotneus. Dan komt hier het losvastpakket. Ah, daar komt het losvastpakket. Als u ook leuke grappen heeft, dat u denkt van nou, ik stuur ze in, want ik wil ze niet hebben. Nou, ik vind dan wel een paar stuurt ze. Oh ja. Oh, dan stuurt hij ze aan. En CRV. Ah, schutten ze weg. 8 tot 10. Je krijgt niet eens een kans om hier een adres voor te lezen. Ja, 8 tot 10. Ja? In Hilversum. 1200 JB. Ja, en dan heeft u dus kans op een los vastpakket. Ja. Nou, kom op met die knaller van deze week. Hij is van Sini Schonewielen. Schonewielen. Ja, we blijven overdoen. Dag! Je klopje maar gek. Laat de Java staan. Zal ik even de deur open doen? Laat dan maar gaan. Kom op nou met die moppen. Sini. Sini. Oh, kan iemand die deur open maken? Kom op nou, zeg ook met die moppen. We lopen tegen 2 uur aan. Sini Schonewielen. Uit de Javastraat 3. In Assen. Ja, het is wel koud. Ja, het is erg vervelend voor ome Joop. Laat nou gaan, lees voor! Dan zal ik hem niet toch niet even openmaken. Nee, laat nou maar gaan, de groot. Het is wit. Ja, het is wit. En het is vierkant. De show is zo afgelopen, dus we gaan toch zo allemaal naar buiten. Het is wit en het is vierkant. Het is wit en het is vierkant, nou. Een pingpongblokje. Het is vierkant, een pingpongblokje, wat een vrouwenkul allemaal. Het is zwart en vierkant. Hou nou eens op met dat geklop! Dat is zwart en vierkant. Oh, zal ik even open de deur, Dan wacht ik wel even tot ome Joop is. Een ogenblik, ome Joop, hij gaat open al! Hé, mensen, zo. Als die nooit open ging, zeg. Zal uren de klop hier. Ja, dat horen we heus wel. Ome Joop. Waarom wordt er dan niet open gedaan? Omdat ik een gek van was van die deur. Nee, luister, die gaat de deur open en dicht. En open en dicht. Dat komt omdat ik er steeds doorheen ga. Ja, natuurlijk. Daar is ook een deur voor, hè, dat die open ligt. Ja, daar is een deur voor, Toos. Het is zwart, ome Joop, en vierkant. Oh. De schaduw van een pingpongblokje. Schaduw van een pingpongblokje, mooi. Ah, nee, hè. Het is toch niet waar, hoop ik, hè. Ah. Ja, het is al afgelopen. Hé, wat naar nou, zeg. Vervelende ik zie dat de auto van vader Abraham niet aan slaat. Auto van vader Abraham slaat, ja. Die staat er steeds voor de deur. Zal ik eventjes, ik ben er toch nog, wat ik eventjes kijk. Meneer Brinkman, kijk u even naar die auto van vader Abraham. Wat een gek
week zijn we er weer. Zelfde tijd. Om een uur of half twee. De meneer Rietman. Als u even wilt zeggen. Wat maakt dat nou uit? Dit was Dik voor elkaar. Goedemiddag. En dit was het weer. De Dik voor elkaar show. Natuurlijk in het wekelijkse zaterdagmiddagspectakel. NCRV's losvast. En dat kwam vandaag rechtstreeks uit Sportcentrum Livestream in Roosendaal. Met dank aan alle mensen die mee hebben gewerkt om deze uitzending tot stand te brengen. Alle mensen hier ook in de plaats Roosendaal. En dan volgende week. Dan komt de losvast jubileumspectakelshow rechtstreeks uit Sporthal de Kluze in Herwen bij Lobith. Met onder andere Peter Koelewijn en Marga, One Two en André Hazes. Doei!